Ze reikten voor het laatst elkaar de hand. Een meisje en een jonge emigrant. Omdat zijn land hem weinig kansen bood, trok hij ver weg voor toekomst en voor brood. Ach meisje lief, voor onze toekomst dromen, ga ik nu heen, zo heel ver weg van jou. Eens komt de dag dat jij daar ook zal komen, waar ik voor jou en mij een huisje bouw. Hij deed daar ginds zo goed zijn best voor haar. Na 2 jaar was het eigen huisje klaar. Toen kwam de dag die hij nooit meer vergeet. Hij kreeg een brief vol immigrantenleed. Ach jongen lief, je zult me wel verachten. Je hebt je huis gebouwd voor niemendal. Ik kon op jou helaas niet langer wachten, omdat ik met een ander trouwen zou. Ik kon op jou helaas niet langer wachten, omdat ik met een ander trouwen